daar zwaar te genieten van onze laatste comedian vanavond. Dus geef een warm applaus, al jullie liefde en enthousiasme. We beginnen met Wilfried van der Heijden. Ja, de sportplaats van Turnhout. Dat is wel een goede hoek al, hè. Ja, een goede hoek. En dat was plezant, maar dan kwamen mensen ons een vraag stellen. Dan komt die mensen af. Van hier mag je een vraag stellen. Dan denk ik, ja. Dan stel ik niet een vraag. Dan denk ik, ja, dan komt een. Dan denk ik, goed. Dat is gewoon redelijk simpel. Ik heb gewoon een beetje ketchup met de peetjes. Meneer, waar is het verschil tussen een kameel en een dromedaris? Oh ja. Oh, durf je het niet met te gaan? Een dammenslijn. Oh. Ja, dat was het niet. Ja. Dat was niet te ver. Dat was niet te ver. Waarom is dat een kameel en een dromedaris? Ik heb al even zwaar gewacht, hè. Zing daar eens even, man. Hoi, vraag nummer 16. Zing maar even gezicht. Je kunt daarna zien wat je zegt. Hoi, wat je rust klopt, zie wat je zegt. Wat je zegt is weg, dat is hier niet. Dan staan we aan haar bed, ik zie niet wat je zegt. Er is niemand dat doet zegt hier, hè. Nee, sorry. Oké, nou wil ik dat kappen. In den Hof. Ja, doe maar eens, hè. In den Hof. Dat is de Ronde Hof, weer naar de Ronde Hof. Hoe bedoel je met dat poortje en zo? Dat is een rekening zetten, hier. Dat is goed genoeg. Alle mensen verrekenen, dat is goed genoeg. Ze moeten dat allemaal opkomen. Dus jij zet de wildse tulp, jij zet de bloem in de hof. Ja, kom maar naar. Consult, want ik hoorde dat er vandaag een dat mijn drummer was. Mijn drummer, de postbode, en wat weet ik nog kan spelen. Dat is ideaal. Moet ik toch wel lopen met de pauze, zeker. Dan wakker. Want ik moet een instrument pakken, want ik zit niet zo toe aan vast. Ik heb maar geoefend, maar het nog niet aan mijn job om te proberen. Hè? Beginnen, Roger, jij hier? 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 Hier?
Oké. Denk aan Karen. En Karen, hè, wat zie je? Ik wil met K3 op. K3 op, hoor, hè, maar niet met Karen. Maar Karen is toch een keitoffe vrouw. Al blokken door het K3. Die aan is niet wel dom, hè. Josje vindt dat Hollands. Hoe dom vind je dat? Oké. Even van beginnen, hè. Ik heb honger, ik heb dorst en natte handen. Dat komt eraan. Als ik ga zingen, dan slaat de klapper in mijn tanden. Dat komt eraan. Ik vreet zo kou met bijkleding voor een lach om oude mond. En dan ga je maar zo vragen, spel ik boem voor oude oom. Dus dan ga je zeggen, hoor, moet lang, dan mocht dat vuil ik naar huis. Druk ik dat op mijn schouders, op mijn oer en op mijn neus. Karen? Je moet begrijpen, Karen? Ik wil wat knapen, Karen, maar hoe op ze toe? Ga zitten bloem in de hof van mijn hart. Om mijn naam te vragen, dat is weer typisch A. Ik heb water ingegraven in een verse bak met zand. En ik heb dan nog hopen dat ik zo van bloeien vlak de plaat. En ga ook eens dat ze losse vonk. Ik kwam knalroet uit de grond. Dus ze lag mijn tank en bouwden dan hier een 280 ton. Karen? Je moet ik. Ik wil wat pakken, Karen. Wat maar niet zeggen, Karen. Maar wil dat ze doen. Ga ze gewoon in de hoofd aan mijn hart. Ik was de vogel in een boom met aan die dinges. Al je verhaal. Maar toen dat ik weg wou springen, dat in een boom werd dat ik zong, had ik plotseling geen vleugels meer. Dus Karen, ik sprong. En op het vallen naar beneden dacht ik enkel maar wat van. Dat valt best mee om aan een haken door je vogel te zijn. Karen. Met jou aan lukken. Karen. Ik wil afplukken, Karen, maar loop ze door. Ga ze de bloem in de hof van mijn hart. Still mad.